Goedemorgen allemaal. Welkom bij deze toch wel speciale uitzending van 's Ochtends met Jezus. Het is namelijk Pasen. En ik weet eigenlijk niet wat voor gevoelens u eigenlijk bij Pasen heeft, of welk beeld of welke ideeën. Misschien wel hele verschillende. Ook in de Bijbel staat dat er bij het verhaal heel veel verschillende gevoelens kwamen kijken. En ook moeilijke gevoelens. En in Mattheüs 28 vers 5 staat iets wat ik u voor wil lezen. De engel richtte zich tot de vrouwen en zei: Wees niet bang. Ik weet dat jullie Jezus, de gekruisigde, zoeken. Hij is niet hier, hij is immers opgestaan, zoals hij gezegd heeft. Kijk maar, dat is de plaats waar hij gelegen heeft. En ga nu snel naar zijn leerlingen en zeg hun: hij is opgestaan uit de dood. En dit moeten jullie weten. Hij gaat jullie voor naar Galilea. Daar zul je hem zien. Eigenlijk, wat ik al zei, dat er heel veel emoties ook bij kwamen kijken. En hele verdrietige emoties in eerste instantie misschien ook. Misschien zeker weten. Maar dat er toch ook toen een mooie, blijde boodschap gebracht werd. En ook een boodschap die zij verder mochten vertellen. We hopen dat u vol plezier kijkt naar deze aflevering van 's Ochtends met Jezus. Tot zo na de pauze. Welkom terug, fijn dat u weer kijkt. Hartelijk welkom Dominique Terpstra. Fijn hier weer te zijn. Fijn ook dat u deze paasaflevering met ons wil doen. Zou u ons eerst weer voor willen gaan in gebed? Graag, zullen we bidden met elkaar. Here, wij danken u voor deze hele bijzondere zondag, waarop uw kerk wereldwijd de opwekking van Jezus uit de dood viert. Dankend denkt aan hem die de sleutels van de dood en van het dodenrijk nu vast in handen heeft. En voor zijn volk ontsluit, zodat ieder die in hem gelooft mag leven, ook al is hij gestorven. We bidden nu voor nu ook om zegen in het spreken en in het luisteren. Wilt u ons daarbij zijn? In Jezus' naam. Amen. We gaan met elkaar de Bijbel open doen bij een brief van Paulus. 1 Korinthe 15 gaan we nu met elkaar lezen. Daarvan de eerste 11 versen wilde ik met name in dit programma centraal stellen. Ik begin met lezen vanaf vers 1. Verder maak ik u bekend, broeders, het evangelie dat ik u verkondigd heb, dat u ook aangenomen hebt waarin u ook staat, waardoor u ook zalig wordt, als u eraan vasthoudt zoals ik het u verkondigd heb, tenzij dat u tevergeefs geloofd hebt. Want ik heb u ten eerste overgeleverd wat ik ook ontvangen heb, dat Christus gestorven is voor onze zonden overeenkomstig de schriften, dat hij begraven is en dat hij opgewekt is op de derde dag overeenkomstig de schriften, dat hij verschenen is aan Kefas, daarna aan de 12. Daarna is hij verschenen aan meer dan 500 broeders tegelijk, van wie de meesten nog in leven zijn, maar sommigen ook zijn ontslapen. Daarna is hij verschenen aan Jacobus, daarna aan alle apostelen. En als laatste van allen is hij ook aan mij verschenen, als aan de ontijdig geborene. Daar in Korinthe was het geloof in de opstanding van Jezus ook bepaald geen vanzelfsprekendheid. In de Grieks-Romeinse cultuur gingen velen ervan uit dat dood dood was. Je ziet dat ook op terug op grafstenen uit de Romeinse tijd. Dan staat er heel kort op fuisti vale. Dat is Latijn voor je bent er geweest, vaarwel. Voor zover men al wel geloofde in een voortbestaan na de dood, was dat
het voortbestaan van de ziel of geest die uit de kerker van het lichaam ontsnapt was. Het lichaam werd eigenlijk gezien als een kerker, als iets dat negatief was. De geest, de ziel was het hogere. Dus het lag bepaald niet voor de hand om te geloven dat Jezus was opgewekt, dat de gelovigen bij Christus wederkeer uit de dood zouden worden opgewekt. Daar kwam men in die cultuur niet zoveel mee. Dat heeft zijn weerslag in de gemeente van Korinthe, want er zijn er onder de Korinthische christenen, die hoewel ze in Jezus geloven, toch dat nieuws over de opstanding niet kunnen aanvaarden. En dan zegt Paulus verderop in het hoofdstuk, ja, maar als je niet gelooft dat Jezus uit de dood is opgestaan, is er sowieso helemaal geen opstanding van de doden. Dan hebben we alleen voor dit leven onze hoop op Christus gesteld, zijn we de beklagenswaardigste van alle mensen. En op de tweede plaats zegt hij dat als Jezus niet uit de dood is opgewekt, wij nog in onze zonde zijn. Want dat Jezus uit de dood is opgewekt, bewijst ook dat hij betaald heeft voor de zonde die toch de oorzaak van de dood was. Dus Paulus pleit in dit hoofdstuk voor het geloof in de opstanding van Christus en daarmee de opstanding van alle gelovigen als Christus terugkomt. En hij komt eerst met een stukje historische bewijsvoering. Hij zegt, Christus is na zijn opstanding aan zoveel mensen verschenen. En dan springt er voor mij altijd weer uit, ook als ik dit met jongeren uit de gemeente bespreek, wat we lezen in vers 6. Want daar doet Paulus een heel gewaagde uitspraak. Daarna is hij, dat is Jezus, verschenen aan meer dan 500 broeders tegelijk, van wie de meesten nu nog in leven zijn, maar sommigen ook zijn ontslapen. Dus op het moment dat Paulus deze brief schrijft, laten we zeggen ergens in de jaren 50 van de eerste eeuw, dan zijn er nog van die groep van 500 broeders, leerlingen van Jezus, aan wie hij verschenen is na de opstanding, dan zijn er nog van die groep in leven. Wat zeg ik? Dan is het overgrote gedeelte nog in leven. Waarmee Paulus eigenlijk ook zegt van, je kunt het ze gewoon gaan vragen, want ze leven nog. Ik kan je bij wijze van spreken de namen en de adressen geven. Paulus stelt zich hier heel uitdagend op. Dat doe je niet op het moment dat je van zins bent om een leugen te verspreiden en te handhaven. Dan zeg je niet van, ga maar op onderzoek uit. Nee, hij zet het veel kracht bij. Er zit heel veel kracht bij. En dat maakt dat we in de opstanding ook te maken hebben met een hard historisch feit. Christelijk geloof is niet uit de lucht gegrepen zoals veel mensen denken. Het is geen wensdenken dat voortkomt uit onze ziel, geest en beantwoordt aan de behoefte om een stukje steun en geborgenheid in het leven te aanvaarden. Christelijk geloof is geen sprookje. Christelijk geloof staat niet naast de werkelijkheid, maar is gebaseerd op werkelijkheid. Jezus is echt uit de dood opgestaan. De opstanding is dus geen verzinsel. En als het geloof wat dat betreft steunt op historische betrouwbaarheid, dan moet je wel van goede huizen komen eigenlijk om het christelijk geloof naast je neer te leggen. Dat zeg ik met alle kracht waarmee Paulus het ook zelf zegt. En daar valt ook op wat we lezen over de laatste verschijning van de opgestane. We lezen erover in vers 8, 9 en 10. En als laatste van allen is ook hij aan mij verschenen, als aan de ontijdig geborene. Ja, nou, hier gaan we zo meteen weer verder, na de pauze. En hopelijk kijkt u dan weer. Tot zometeen. Welkom terug, fijn dat u weer kijkt. We zijn ongeveer halverwege de aflevering, de paasaflevering. En we spreken over 1 Korintiërs 15.
Dominique Terpstra, u sloot het voor de pauze af met als ik het goed heb, vers 8. Vers 8 inderdaad. Ik heb toevallig een andere vertaling. Misschien dat het voor veel mensen best een... zou u vers 8 nog eens willen lezen hoe het in uw vertaling staat? Ja, zeker wil ik dat. Dus om nog even terug te komen op wat we net besproken hebben. Ja. Gezien de verschijningen van de opgestaande Christus is hij werkelijk opgestaan uit de dood. Je kunt het gewoon nagaan bij degenen die getuigen zijn geweest. De laatste in dat rijtje aan wie Christus verschenen is Paulus. En dan lezen we in vers 8. En als laatste van allen is hij ook aan mij verschenen als aan de ontijdige geborene. Ik immers ben de minste van de apostelen, ik die het niet waard ben een apostel genoemd te worden, omdat ik de gemeente van God vervolgd heb. Maar door de genade van God ben ik wat ik ben en zijn genade voor mij is niet vergeefs geweest. Integendeel, ik heb mij meer ingespannen dan zij allen, niet ik echter, maar de genade van God die met mij is. Kijk, wij kennen allemaal het verslag van de handelingen over hoe Paulus tot bekering is gebracht op weg naar Damascus, waar hij de christenen zou gaan vervolgen. Dat Jezus zelf vanuit de hemel tot hem zegt, Saul, waarom vervolg je mij? Paulus zegt hier, daarop terugkijken, dat was eigenlijk de laatste in het rijtje van verschijning van de opgestane Christus. Ik was de allerlaatste. Ja, ik was zelfs een ontijdig geborene. Ja. Dat is eigenlijk, en dat is vrij heftig, misschien ook wel voor sommige kijkers die daarmee te maken hebben gehad, een misgeboorte. In mijn vertaling inderdaad wordt het vertaald met misbaksel. Ja. Omdat het, de ontijdig ongeborene is best nog ingewikkeld om daar misschien een beeld bij te vormen. Zo'n misbaksel ziet er niet uit. En zo zegt Paulus, zo was ik eigenlijk ook. De ergste van alle zondaren. Ik zag er niet uit zoals zo'n misbaksel er totaal misvormd uitziet. Zo zie ik dat eigenlijk ook. Zo zag ik dat eigenlijk ook door de zonde. Doordat ik me zo tegen Christus verzette. Want ik heb de gemeente van God vervolgd en ben uit mezelf zelfs helemaal niet waard om een apostel genoemd te worden. Ja, als ik al een apostel ben, dan bekleed ik de laagste plaats onder hen. Maar wat Paulus hier nou doet, is dat hij getuigt van wat de genade van de Here in zijn leven gedaan heeft. Hij die er zo erg aan toe was, een misbaksel, een opstandeling, een vervolger van Christus en zijn gemeente, is als het ware door de Heere God uit de goot gehaald en gemaakt tot een van de krachtigste pleitbezorgers van Christus in deze wereld, van alle tijden en plaatsen. Is dat nou niet heerlijk, hè? Dat Gods genade in een mensenleven zozeer het verschil kan maken. Dat het evangelie van Gods genade voor verloren zondaren, het paasevangelie van de opgestaande Christus, daadwerkelijk zo'n verschil in een mensenleven kan maken. Paulus zegt, kijk nou maar naar mij. En je ziet wat de opgestaande Christus, wat de genade van God voor een verschil kan maken in een mensenleven. En ik zou wel willen dat christenen in Nederland, waar ze ook wonen, waar ze ook kijken, in hun omgeving ook op zichzelf kunnen wijzen. Niet zo van, kijk mij nou eens, wat een geweldig christen ik ben, maar dat ze kunnen zeggen, kijk eens wat voor verschil in mijn leven de genade van de Heere heeft gemaakt. En dan mag je vervolgens ook zien hoe die genade van de Heere het leven van Paulus op zijn kop heeft gezet. Hoe die hem actief heeft gemaakt. Bewogen om zich zelfs meer dan anderen in te spannen voor het verspreiden van het evangelie. Paulus zegt, ik heb harder gewerkt dan ze allemaal. Oh, Paulus, klop je jezelf dan op de borst? Nee, dat heb ik niet ik gedaan, maar de genade van God die met mij was. En nogmaals, ik zou zo heel graag zien dat Gods genade ook in 2018 kijkers misschien wel van dit programma actief maakt om daar waar ze gesteld zijn van de opgestane Christus te getuigen en van het verschil dat de goddelijke genade in een mensenleven kan maken. Laten we harde werkers voor het evangelie worden. Niet op eigen kracht, want dan brand je af, maar door de genade van de Heere die daartoe in staat stelt.
dat we een getuigenis mogen zijn uit zijn kracht. Heel graag, want we leven in een maatschappij waar velen niet verder kijken dan de horizon van dit leven. Geen verwachting hebben voorbij dit leven, terwijl ze misschien wel veel moeite en verdriet in hun leven kennen. Wat is het dan heerlijk om te mogen vertellen van hem die niet in het graf gebleven is, maar die uit de dood is opgestaan en die als enige ons leven perspectief kan bieden. De wereld heeft ook zonder dat ze het wil erkennen behoefte aan Christus. En misschien denken kijkers nu thuis van ik moet veel over Jezus vertellen. Ja, dat kan natuurlijk, maar het kan natuurlijk ook op andere manieren toch een getuigenis zijn. Er is zelfs een uitdrukking voor, hè? Verkondig het evangelie, gebruik desnoods woorden. Nou, daar zit natuurlijk een harde kern van waarheid in. Het getuigenis van Christus kan zelfs afbreken, afketsen op slechte woorden en daden. Dus zeker is het belangrijk dat we ook getuigen door middel van onze daden. Maar aan de andere kant is het toch ook wel mooi horen als we ook een paar woorden hebben. Zeker voor de mensen die het dichtst bij ons staan over wie de Heer in ons leven geworden is. Wat de kracht van opgestane Christus in ons bestaan voor verschil heeft gemaakt. En je gebruikte net het woord moeten. Hè? We moeten getuigen, we moeten veel van Jezus spreken. Maar realiseer je wel dat wat hier staat het werk is van de genade van God in Christus, in het leven van Paulus. God is door Paulus aan het werk gegaan. En ik denk dat we ons dat ook moeten realiseren voordat we ons doodrennen. Dat God het is die het moet doen. Dat zeker. We gaan weer even naar een pauze. En we hopen zo weer terug te zien. Hallo, welkom terug bij deze aflevering, deze paasaflevering van 's Ochtends met Jezus. We hadden het net een beetje over een getuige zijn van Jezus. En er komt soms misschien heel veel gevoelens ook bij kijken. En misschien ook druk die mensen zichzelf opleggen of opgelegd voelen. Omdat ze inderdaad moeten getuigen. En ook allerlei beelden hoe ze dat dan zouden moeten doen. Dat ze dan direct veel moeten vertellen. Of ook als er mensen zijn die misschien helemaal er niks van willen weten over Jezus. Ja, of ze dan toch nog met woorden daar iets die mensen mee moeten geven. Ik denk dat veel christenen graag getuigen zijn en graag willen zijn. Maar dat ze ten eerste misschien niet weten hoe. En ten tweede, er misschien heel veel angst ook is. Ja. En ik denk dat we moeten waken voor het woordje moeten. Ik vind het altijd heel jammer als ik gepreekt heb en ik krijg in de samenvatting van mijn preek terug van mensen dat ze het gevoel hebben dat ze iets moeten. Het christelijk geloof is geen moed, is geen doelgeloof. Het is een genadegeloof. We worden gered niet op grond van onze werkzaamheden, maar op grond van Gods onverdiende liefde in Christus. En dat geldt ook zeker voor het getuigen. God is het die het doen moet door ons heen. Dat op de eerste plaats. Op de tweede plaats is elk kind van God weer iemand met een eigen karakter, eigen aanleg en talentengave die de Geest ons geeft. Niemand getuigt dus op dezelfde wijze. Niemand hoeft jaloers te zijn op mij omdat ik nu eenmaal veel woorden gebruik. De dominee kan goed praten, dat kan ik toch nooit? Nee, maar dat hoef je ook niet te kunnen. Maar het is zaak dat je biddend zoekt naar een manier en naar gelegenheden waarop jij kunt getuigen op een manier die dus past bij jou. En sommige mensen zijn inderdaad van het openlijk evangeliseren, van het flyeren, van het organiseren van campingcampagnes in de zomertijd. Je kent dat misschien wel voor christelijke campings of zo, hè, dat je recreatiewerk hebt op christelijke grondslag. Anderen zijn meer van het stille getuigenis op de achtergrond.
Maar ik merk wel op dat in deze tijd heel veel christenen, of zich christen noemende mensen, nauwelijks nog woorden kunnen geven aan hun geloof. En nauwelijks nog kunnen uitleggen wat hen beweegt. Er is veel onzekerheid op geloofsgebied. Daar gaat natuurlijk geen getuigenis van uit. Met alle respect voor mensen en hun twijfels zou ik ieder christen toch willen oproepen. Bezin je er nou op hoe je desnoods met maar een handjevol woorden toch iets over Jezus en zijn liefde kunt vertellen. Als de gelegenheid daartoe zich aandient. En die gelegenheden merk je vaak al biddend op. Word je door de Heer vanzelf opgewezen. Ga niets forceren. Doe in biddend opzien wat bij jou past. Wacht op Gods gelegenheden. Stel de daden wat mij betreft voorop, maar vergeet de woorden ook niet. Ja, nou, dat is wel mooi wat u zegt ook. Dat het, ja, als de gelegenheid daar is, dat vraagt natuurlijk fijngevoeligheid en vooral ook van God het juiste moment. Ja. Als iemand echt eigenlijk er totaal niet iets over wil horen, dan is het natuurlijk extra belangrijk om daar in de juiste manier en het juiste moment af te wachten. Maar besef ook dan dat een stukje vijandschap er altijd wel bij hoort. Hè? Mensen zitten uit zichzelf niet te wachten op het evangelie. En je zult nooit helemaal kunnen vermijden dat mensen kritisch of negatief reageren op de paasboodschap. Jezus zegt het ook zelf, wie achter mij aan wil gaan, moet bereid zijn het kruis op zich te nemen. Alleen beseffen we dat het kruisdragen in deze wereld niet uitzichtloos is, omdat hij die het kruis als eerste droeg, na de nacht van de Goede Vrijdag ook de heerlijke paasmorgen mocht meemaken. En zo gaat het ook voor al Gods kinderen, van lijden tot heerlijkheid. Met Christus mogen opstaan tot een nieuw leven. Hij is de eerste die is opgewekt en in zijn kielzog volgen uiteindelijk al Gods kinderen. Ik geloof de opstanding van het vlees en een eeuwig leven. Het wordt in heel veel kerken elke zondag opnieuw uitgesproken. Laat het voor ons ook een beleefde werkelijkheid zijn. Dat wat Gods kinderen na de nacht van strijd en zorgen wacht, de heerlijke opstandingsmorgen is. Ja, nou, het lijkt me een mooi slot. Een mooi einde ook van deze aflevering. Deze paasaflevering van 's Ochtends met Jezus. Dank u wel. Graag gedaan. U ook bedankt. Bedankt voor het kijken. En we wensen u goede paasdagen toe. En we hopen u volgende week weer te zien. Zelfde tijd en op zondag. En mocht u willen reageren op deze bijzondere aflevering, dan kan dat. U kunt dat doen op de manieren die u onder in beeld vindt. Graag tot ziens. Tot de volgende week.